Hoi, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Dillen in de Natuur. Het is leuk om te dwannen. Dat houdt niet echt energie. Ja? Ja. Wat voor energie houdt het die dan? Positieve energie. Hoe best is dat bij elkaar dan om vogelhuisjes? Check, wie stond Spanje toen nog voor de eerste keer van Nintendo. Ja, Daarmee ben ik begonnen, dus gewoon even om wat geld op te sparen bij elkaar. Dan hebben we volle grote waan, toen voelen meer mensen een capeje. Dus toen dacht ik, dit ik je maar net mee ophouden, dus dan kan ik altijd nog wat centen verdienen. Ja, nou ben ik echt een bedrijf. Ja, het zou je ook zelf varen, want dat wordt eigenlijk net aan gebeuren er ongelukken. Dus dat wordt net. Maar de vierde van de rest kent dat zelf doen, dus en dat gaat er mij wel goed aan. Dus ik ben keihard aan het werk. Oh. Ja. Alleen maar aan het werk. Ja, praten ken het, want dat kost natuurlijk geld, hè? Oh. Nee, natuurlijk, dat is hartstikke leuk. Dan ga je het even hoe de dij en hoe de horen dingen en dat is hartstikke leuk is dat. En dan ga je meestal wat doorpraten, zo alleen nog aan de keukentafel. Hoe komt het bij die vogelhuisjes dan? Omdat dat is tenminste wat mij de natuur. En ik ben echt een natuurliefhebber. Ja? Ja. Hoe komt dat? Nou, omdat ik gewoon met de beestjes en met de natuur en ze ben opgegroeid. De leefde van de natuur, had hij dat van mij of van die vrouw? Nou, ik denk eigenlijk wel van mijn vrouw. Ja? Ja, ik vind het echt prachtig. Ja, en ik er niet direct enorm van, maar mijn vrouw is echt een natuurliefhebber. Klimaatverandering, dat zwart trek, dat alle natuur weer voortgaat en bosbranden en alles. Ja. En ja, dat vind ik dus schande een beetje. En dan kan ik binnenkort ook wel bomen in plantje in het bos, wat die oude juist zuurstof. Dat wist heel veel van de natuur, hè? Ja. Ja, hoe komt dat dan? Toch Freek Vonk en toch heel veel boeken. Maar en was zelf dan ik een freekvonk worden? Biologie dat, ja. En bioloog worden, dat wordt het dus maar zo ongeveer. Ja, daar had het al over, ja. Ja, geen timmerman. Nee, dat denk ik net. Nee, hè? Nee, dat denk ik net. Oh. Nee, en dan ken er altijd de verkeerd nog in. Oh ja? Ja, dat denk ik wel. Ja, Ja, de praatjes ben wel... Ja, de praatjes ben wel goed, ja. Heeft hij dat al van huid? Of? Daar doe ik je nu spraak over. Dit montage was goed. Daarna kan het weer boren. En dan kan het weer schroeven. Maar het klinkt best wel simpel en snel. Maar het neemt meer tijd in dan denkt. Ja? In zo'n hoesje, als dat nog maar boren en alles, dan best je sowieso maar in hoesje wel jaloer bezig trekken die uren. Ja. Ja. Ik vind het nog best snel. Ja? Ja. Ik heb er meer moeite mee, denk ik. Maar dat is al een hele protte makken, toch? Ja. Want hoeveel is het ongeveer makken nou? Telkwiet. Ja. Die is nog een mooie kamer. Ja. Vol met natuur. Ja. Nou, we moeten die nog maar even zien dan. Ik ken wel. Dit is dus een babyslangenhuid. Dit is mijn mooiste. Als je daar begint en dan gaat er helemaal zo op. En dan kun je het heel goed zien waar je begint en juist de kop. Ja, joh. En dat vind je zo mooi. Ja, vind ik mooi. Wat maakt het zo mooi dan? Omdat het met de natuur had te maken en omdat net iedereen het had. Je was dan bioloog worden. Ja. En wat moest dan doen als bioloog? Gewoon de jungle een beetje in. Maar je wist dan net, kijk als Freek Vonk dan ook op tv? Die een eigen tv-programma? Dat wil ik dan wel, ja. Ja. Ja, En hoe is dat dan doen? Kun je al een stukje presenteren? jawel.
Wij bijvoorbeeld, hoi welkom bij weer een nieuwe aflevering van Dillen in de natuur. En ja, zo wat een beetje dus. Ja. En dan vertellen we het beestje dat ik in scheur. En Horst van AC/DC? ACDC, ja. Hoe komt het erbij dan? Ik zal vanaf mijn geboorte draaiden we al ACDC dus. En af en toe heb ik gewoon wel weer wat Beach Boys. Gewoon muziek die goed in elkaar zit. De platen die binnen momenteel weer helemaal in. Ik ben laatst naar een platenzaak geweest wie het hartstikke druk hebben. In Dokkum. Ja, het ziet er super druk wie het. I love the colorful clothes you wear and the way the sunlight plays upon her hair. Ook en niet naar buiten. Ja, dat is gewoon de show. Gentle word on the wind that lifts her perfume through the air.